De wijziging van de zegelwet is gisteren aangenomen met algemene 36 stemmen. Met de wijziging heeft het parlement besloten dat de overdrachtskosten van terreinen voor families is verlaagd naar 0,5%. Dit geldt voor de tweede graad. Verder is er besloten dat zakelijke overdrachtskosten van 7% naar 4% zijn teruggebracht. De initiatiefnemer van deze wet, Aziz Gayadin, wees erop dat door de hoge kosten vele overdrachten stagneerden. Het is een van de verkiezingsbeloften die wij zeker naar die samenleving toe gedaan hadden op basis van een maatschappelijk probleem. En het maatschappelijk probleem was dat we zagen dat er veel boedel problemen waren. Familieoverdrachten konden niet plaatsvinden, voorzitter. En om in te spelen op dit maatschappelijk probleem, waarbij ouders niet konden overdragen voor hun kinderen, dan wel kleinkinderen, hebben we gemeen om een initiatiefwet in te dienen. En ik ben blij dat de regering mee is gegaan, waarbij de regering zelf ook op verzoek van ons is meegegaan om de overdrachtskosten van 7% ook naar 4% te brengen. Hiermee hebben we bewerkstelligd, voorzitter, dat ouders nu tegen een zeer lage overdrachtskosten in staat zijn om gronden te kunnen overdragen aan hun kinderen of kindskinderen. Minister Krishna Kumari Mathura, die gisteren coördinator van de regering was in DNA, haalde aan dat met de aanname van deze wet er is gewerkt aan het oplossen van een maatschappelijk probleem. Ze is ingenomen dat zowel de coalitie als de oppositie samen met de regering hieraan hebben gewerkt. We hebben verlichting gebracht voor het volk van Suriname. We hebben een stukje zekerheid gebracht. We hebben een stukje bevorderen van eigendom gebracht. We hopen dat hiermee ook een deel van de woningnood opgelost wordt, wat een heel belangrijk probleem is in die samenleving. En ik wil iedereen bedanken. Uw parlement, alle deskundigen die hieraan hebben meegewerkt, de initiatiefnemers, de juristen, de minister van Financiën. Iedereen heel hartelijk dank daarvoor. Dank u wel. De commissie van rapporteurs voor deze wet waren het allemaal met elkaar eens dat de aanname van de wijziging van de zegelwet voor verlichting zal zorgen. Hiermee kan ook het boedelprobleem worden aangepakt. Met de aanname van deze wet is de Nationale Assemblée op reces in september.